Een makelaar die in huizen doet. Ja, dat is natuurlijk heel gewoon. Maar je hebt ook een scheepsmakelaar en zelfs een makelaar die in jachten doet. Nou, die mag natuurlijk niet ontbreken op de Hiswa te water. Bouke Thijsseling van Schepenkring Jachtmakelaarij Lelystad. Die is er ook. Die heeft daar een stand aan het water. En verslaggever Rob Brouwer, die heeft daar dus zijn koopwaar in het water liggen als het goed is. Zou dat? Nou, dat ga ik aan hem vragen. Maar we hebben hier niet zomaar een makelaar natuurlijk. We hebben een makelaar uit Lelystad, een beëdigd makelaar. Bouke, goedemorgen. Goedemorgen. Wanneer ben je beëdigd? Oh, dat was al een hele tijd geleden, in 91. Feestelijke dag? Ja, dat was een redelijke feestelijke dag. Ja, dat was toen nog belangrijk. En waarom heb je gekozen voor de schepen en niet de huizen? Ja, ik ben opgegroeid met boten. Ja? En dan gaat dat zo. Ja. Vertel. Nou, mijn vader was visserman op het IJsselmeer. En dan zit je in de bootjes en dan gaat je hart daar naar uit en niet naar huizen per se. Ja. Dus. Nou, waarom ben je dan geen visser geworden? Nou, toen was de visgang uit de IJsselmeervisserij was toen al op zijn terugweg. Dus dan had ik naar de Noordzee gemoeten. Dat had gekund, maar dat hebben we niet voor gekozen. Dus, maar je bent in je leven wel altijd met scheepvaart bezig geweest? Altijd, ja. Wat heb je allemaal gedaan? Mijn eerste werk was in het baggerwerk, op een sleeboot varen. En daarna met... dan heb ik een tijdje in de automaterialen gegaan, groothandel verkoop. Dat is altijd wel verkoop. En daarna ben ik toevallig terechtgekomen in de bootjes, in de makelaardij. Door het bouwen van een boot en ben daar blijven hangen. Dat was in 87 en toen zijn we verhuisd met het bedrijf een nevenvestiging in Lelystad, Flevo Marina. Daar is toen een tradecenter opgezet en dat ging hartstikke goed. En daar ben je nog steeds? En daar zijn we nog steeds. We zijn nog steeds in Lelystad en met volle tevredenheid. We staan hier eigenlijk op het centrale gedeelte. We staan hier eigenlijk in het midden van de Hiswa. Ja, we staan hier prachtig in Hiswa. Het is fantastisch dat de Hiswa weer in Lelystad is. Rechts van ons allerlei bootjes of schepen. Ik weet niet precies hoe je het noemt. En hier staan allemaal van die tenten en allemaal met allemaal bedrijfjes daarin. Alle bedrijven, allemaal watersportbedrijven. Het is één grote familie. Ja, is dat zo? Ja, dat is echt zo. Ja. Ben je de enige makelaar hier? Nee, er staan nog een paar. Ja. Flinke concurrentie op deze markt, of niet? Er is veel concurrentie, ja. Ja. Maar dat kunnen we aan, dus. Als je goed werk levert, dan is dat geen probleem. Wat verkoop je allemaal? Ik verkoop eigenlijk alleen zeilboten tussen de 9 en de 15 meter. Dat is het grootste. Wel eens een keer een motorboot, maar dat ligt hier bijna niet op het IJsselmeer. Tenminste niet in de hoek van Lelystad. Dus het is eigenlijk alleen zeilboten. En waarom richt je dan meer op de lokale markt hier? Nou, het is niet per se de lokale markt. Je moet de boten die je in verkoop krijgt, die komen meestal niet van heel ver. Dus dat is wel uit de hele hoek van het IJsselmeer. Maar de verkoop die gaat over de grens. Dat blijft niet op het IJsselmeer, zeg maar. Dat gaat overal heen. Naar Polen, naar Zweden, naar Denemarken, naar Finland, overal gaan ze heen. Wat is de leukste boot of de mooiste boot die je ooit verkocht hebt? Nou, dat was toen dan. Hè. Dan als je dan een jaar wat bezig bent, dan krijg je een hele mooie grote boot in de verkoop. En dat was een Tasswald 56. En ja, dat was echt een schitterende boot. Omschrijf hem even. Weet je niet. Ja, luxe, groot, mooi. En heel duur natuurlijk, ook toevallig. Wat is duur? Nou, die was toen 900.000. Dus vanaf. Ja, dat was leuk, ja. En daar heb je een leuke commissie van gekregen. Ja, dat gaat wel goed. Leef je daar nog steeds op? Of... Nee, daar niet meer op. Nee. Nee, we hebben inmiddels natuurlijk wat slechte jaren achter de rug. Nou, vertel eventjes, hoe zit dat precies? Nou, dat gaat natuurlijk vanaf 2009 is het in de botenbranche ook naar beneden gegaan. En, voor Nederland is het juist zo jammer dat de verkoop van nieuwe boten toen ook van de gebruikte, maar ook van de nieuwe boten slecht gegaan is. Nou, we zien nu hier om ons heen dat het weer opleeft en dat het weer... goed gaat, de goede kant op. Iedereen ja, we hebben tevreden. Want je hebt het nu over dat toen de beurs instortte en zo. Ja. Maar ik hoor ook altijd dat de markt een beetje vergrijst. Ja, de markt vergrijst enorm. We verkopen heel veel boten voor mensen die op leeftijd zijn, zeg maar. En dat is heel erg jammer. Ik merk wel dat het iets terugkomt. Dat er toch wel weer mensen zijn met jonge gezinnen, zeg maar. Dat die weer wat Nederlandse gezinnen ook, die boten kopen weer. En dat komt een klein beetje terug. Maar het geld kan maar één keer rollen. En ja, de huizen zijn er ook. Hè. Dat gaat ook wel goed in die markt. Dus dat heeft allemaal prioriteit. En dan komen de bootjes op tweede plan. Maar het gaat goed. Ja, het is nog nooit bij jou kielen geweest? Van, laat ik er maar mee stoppen? Nee. Nee, nee, dat heb ik niet gehad. Nee, dit stappen, dat bestaat niet voor mij. Als ik nou in wil stappen, even kijken, man, vrouw, twee kinderen. Wat voor prijs moet ik dan denken nu? Wat heb je? Oh, wat heb je?
Ja, dan heb ja, dat moet ook maar net wat het budget. Je moet eerst weten wat mensen willen, wat de wensen zijn. Ik heb geen idee wat voor budget je. Wat is het laagste budget wat je kunt doen? Het laagste? Ja, nou, dat je wel kunt overnachten op de boot. Nou, dan kun je vanaf 25.000 heb je al een leuk bootje waar een gezin al mee goed uit de voeten kan. Dus dat gaat wel. Hangt ook een beetje van de leeftijd van de boot af. Hè? We hebben ze in alle leeftijden, in alle jaren, bouwjaren. Ja, en hoe jonger, hoe duurder natuurlijk. Dus maar ja, dat is. Tegenwoordig kun je voor 50.000 euro echt een hele leuke boot kopen. En wat heb je zelf? Ik heb zelf, ja, ook een zeilboot. een 33 voeter. Ja. Een Deense boot. Ja. Leuk, goede zeiler. Goede deal ook gesloten? Toen, ja, tuurlijk. Uiteraard. Het is al heel lang. Ja, ik denk inmiddels die boot. Een jaar of 12, denk ik. Ja. Ik heb natuurlijk geen idee hoe oud je bent, maar jij zingt het wel uit als makelaar? Ja, ik zing het zeker uit als makelaar, ja. Stop je ermee of ga je gewoon door? Ik wil even doorgaan, ja. Maar dat horen anderen heel vaak van me. Nou, Bouke, als mensen dit nu zien of horen, waar kunnen ze jou vinden hier op de Hiswa? We staan hier op de Hiswa, de kade onder, stand 45, sorry. Dus ja, daar. Ja, achter ons een stand, een leuke tent met prachtige mooie show. Je bent alleen het sticky kwijt, geloof ik, hè, van de tv. Ja, sticky is even. Oh, ik zie alweer, hij doet het alweer, gelukkig. Sticky is onderweg. Ja. Nou, tot zover de Hiswa op deze donderdagochtend. En morgen dan zijn we hier weer op zoek naar leuke bedrijven met bijzondere verhalen. Nou, ik vind dit een goede tip, Rob. En nou ja, hij staat er het weekend natuurlijk ook nog. En dan kom ik even langs, dus dan ga ik zeker even kijken bij Bouke. Die heeft volgens mij wel mooie dingen waar ik een beetje in geïnteresseerd ben. Dus, ja, en over het budget. Nou ja, dat moeten we dan... Moet je thuis bespreken, Jorien. Moeten we dan nog maar even over kletsen.